Goedenavond, dit is Zeeland Nu. We praten hierbij over het Zeeuwse nieuws van vandaag. Dit weekend stond in het teken van de marathon van Zeeuws-Vlaanderen. Vandaag liepen ruim 1600 wandelaars van Hulst naar Terneuzen. We zijn vanochtend met slecht weer gestart. Het regende in Hulst, het viel rond een uur of 8 met bakken uit de hemel. Maar uiteindelijk knapt het in de buurt van Terneuzen alleen maar op. Let's go! Gaat prima, maar het is wel op het tandvlees zachtjes aan. Weet je, zo zag je dan ook beu? Oh, ik zal blij zijn dat we de finish zien. Ja? Ja. Ja, we ruiken de stad. We ruiken nu weer smallen. Ja. Het heel erg naar mijn zin gehad. Ik vond het leuk, een mooie route inderdaad. Het blijft een end. De organisatie hoopt volgend jaar voor de 15e keer de Marathon Zeeuws-Vlaanderen te organiseren. Het derde lustrum moet extra feestelijk worden, al is groei van het aantal deelnemers geen ambitie. Het vooral behapbaar en gezellig houden. Op het moment dat we extreem zouden groeien, dan moeten we eigenlijk heel Zeeuws-Vlaanderen voor het verkeer afsluiten. En dat is niet wenselijk, dat kun je niet als organisatie. Omleidingsroutes zijn hier heel lastig te creëren. In de Oosterschelde is er de afgelopen periode uitgebreid onderzoek gedaan naar de gevolgen van het plaatsen van hekjes met mosselzaad op kwelders en schorren. En dat hebben we om 3 verschillende redenen gedaan. Namelijk, we wilden mosselbedden aanleggen om de erosie tegen te gaan in de Oosterschelde. Om de biodiversiteit te verhogen, maar ook om te kijken of we eventueel weer geschikte plekken konden vinden voor de mosselkwekers. En na een jaar onderzoek zijn de resultaten bekend. Wat we in ieder geval hebben gezien is dat die hekjesmethode vrij goed werkt. Dat je dat ook makkelijk kunt opschalen. Dus dat was heel gunstig. Wat we ook hebben gezien is dat je inderdaad heel goed mosselzaad kunt gebruiken afkomstig van MZI's. Dus van mosselzaadinvangstallaties. Je moet zorgen dat er positieve interacties kunnen ontstaan tussen de mosselen. Dus je legt ze in grote hoeveelheden neer. Maar uiteindelijk is het een toevoeging ook voor de vogels. Dus een grotere biodiversiteit. Maar de vraag is nu of het ook op andere delen in de Oosterschelde toepasbaar is. De Slikken van Vianen is dus de plek waar we het hebben getest. En dat is een plek waar veel erosie plaatsvindt, wat daar echt onbekend staat. En een hoge golfslag staat. Dus je zou zeggen dat het ook op plekken zou moeten werken waar die factoren wat minder sterk zijn. Dus het zou inderdaad kunnen, denk ik. In de Sint-Willibrord-basiliek in Hulst is dit weekend een reliekschijn te zien. Met daarin een deel van de overblijfselen van de heilige Bernadette Soubirous. De vrouw die ervoor zorgde dat Lourdes een van de grootste bedevaartsoorden van de wereld is geworden. De schijn maakt een tour door ons land en dit weekend was Hulst aan de beurt. Heel veel mensen die zeggen ook van die kijken ook van wat moet je daar nou mee en wat is dat nou. Maar naarmate dat je daarmee bezig bent, je bereidt het voor. Dat overkwam mij gisteravond, dat je ook enige emotie, ook nu weer, dat je die daarbij voelt. Ik heet Bernadette, ik ben van 1958, dus ik ben vernoemd naar Bernadette. Dus het is altijd in mijn leven wel heel bijzonder geweest. Ja, het raakt je wel. Ja, liefde, vind ik. Onder de indruk, mevrouw? Ja, eigenlijk wel. De geweldige drukte en zo graag dat er nog zoveel mensen zijn die toch nog geloof hebben in meer dan alleen het aardse. En we zijn samen al 10 keer in Lourdes geweest. Dus het is wel een belevenis om hier Bernadette heel kortbij te mogen ontmoeten. Haar leven, haar overgave, haar eenvoud. Het is heel bijzonder dat zij nu hier is en voor zoveel mensen van betekenis is geweest en nog steeds is. We begonnen vanochtend met veel bewolking en buien en een enkele zelfs met een kletsnatte sneeuwvlok. Maar al gauw kregen we opklaringen en zonneschijn en vriendelijke stapelwolken. En het bleef daarbij vanmiddag verder ook droog met vrij zonnig weer. Dus we konden zelfs even het terras opzoeken. Al moesten we dan nog wel even de jas aanhouden. Want de temperatuur kwam dan uit op ongeveer 10 graden. Maar de wind maakte het toch gevoelig kouder.
Vanavond zijn er nog enkele lichte buitjes mogelijk, maar vannacht is het dan weer droog met opklaringen en het koelt flink af naar 2 tot 5 graden, met daarbij mogelijk lokaal vorst aan de grond. Morgen krijgen we ook een enkele bui, maar vooral ruimte voor de zon bij een temperatuur van 10 of 11 graden. In de avond krijgen we te maken met regen vanuit het westen. En de dagen daarna verlopen ook licht wisselvallig met ongeveer dezelfde temperatuur. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.